Wat je wil fotograferen natuurlijk. Kijk hier bij het water. Bedankt hè. Tot vanavond.
gesagt, Max, da kann ich ruckartig bewegen. Ja, zo willen sommige mensen dat ook, hè? Kunnen wij lekker eitjes eten? Ja. Maar misschien zie je hem vanmiddag nog wel, Dennis. Mis je hem, Dennis? Like
varen niet, die varen niet. Wat het je uitwaait, dus dat is een beetje... Ja, omdat de volmacht is. Dit stuk af.
Dubbel gewerkt, dus dit is als land. No, di quell'altro spieghi perché esiste un cervello. Ja, maar dan krijg je dan nog. Witte broek? Is dat niet goed?
Dat is echt verder trouwens. En dan kan ik het staan. Ja, die kleine. Zo, maar die man die daarboven staat. Nou hè, die zitbeentjes, weet ik ook niet. Ja, dat denk ik ook wel, ja.
Some kind of answer, yeah. Album Hotel. I'm lucky I saw most of the Heel groot.
Ja, ik denk schon, dass die Hafenmeister En een fijne man. Maar we gaan bij het muziekgebouw daar zo. Daar heb je heel veel druk. Daar heb je heel veel ruimte. Wie is nou live houden? Ja, het is heel rustig. Maar ook hier staan nog. Ja. Het is maar net wat je wil fotograferen natuurlijk. Is het zo'n bootje? Ja.
Ga jij dit doen? Hoeveel hebben er nog? También la vista para ellos es increíble. La gente de arriba. Es que Je lijkt nou niet dat Ja. Heel indrukwekkend en heel mooi en heel groot. Dat was een beetje beloofd toch? Hij zei het zelf al. Because that big one is in the Louvre.
Yeah.